hofdames begeleiden de meikoningin tijdens het Meidan-evenement. Ze zijn hun raadgevers, hun vertrouwelingen. En ze staan erbij gedurende het evenement en gedurende de periode als meikoningin. Een goede raad, dat kreeg ze van nu met een bepaalde leeftijd, zou ze kunnen zeggen, of met ervaring. Nou, daar heb ik voor van nagedacht, want we hebben besloten, die hofdames, daar moet je eens bij zijn met ervaring. Er moet ook eens bij zijn die juist dat nieuwe bloed geeft, die juist totaal nieuwe ideeën heeft. Daarom heb ik voor twee prachtige hofdames, en dat zijn immers met ervaring en immers met nieuwe ideeën. En dat zijn Lonne Kiele en Milou Kleinjans, onze oud-meikoningin. Een applaus graag. Bewaard door de bodyguards, dat komen ze. Ja, prachtig. Onze hofdames zijn er, vergezeld van enkele bodyguards. En dan is nu eigenlijk alles aanwezig om te gaan zorgen voor de uitroeping van de meikoningin. Daar gaan we zo meteen meer over vertellen. Maar dan is het denk ik ook belangrijk dat onze bodyguards dus even op zoek gaan of de meikoningin vandaag in het gebouw aanwezig is. En misschien kunnen onze kerstverse hofdames helpen met zoeken. Geef ze nou een applaus. Goed, we gaan zo weer met de uitdrukking van onze meikoningin. Maar voordat we daarmee beginnen, moet ik een stukje daarover uitleggen. Als het goed is, heb je allemaal, of zoveel mogelijk vanuit wie binnenkomt, een geel, een zwart en een groen blaadje gekregen. Wilt iedereen deze her dus even in de log houden, dat we even zien of het een beetje verdeeld is? Oké. Mocht je nog met willen doen, die blaadjes heb je namelijk nodig, dan mag je er nog komen halen bij je tafeltje. Bij je tafeltje daarachter. We gaan namelijk dadelijk een quiz spelen met de antwoordopties geel, zwart en groen. Met vragen over onze jongheid, met vragen over de toekomstige meikoningin. En een echte taak om het goede antwoord omhoog te houden. Maar wat wint je daar dan met? Hè? Dat is dan een beetje de vraag. Nou, we gaan natuurlijk hier, en Marcel heeft daar helemaal goed zicht op, een beetje kijken of de juiste kleur de lucht in gaat, welke kleur overheerst. Dat gaan we een beetje bekijken. Oké, joh, doe eens een beetje feller licht, joh, een beetje gelig, dat ik het goed zie. En op het moment dat dan... dat is prima, joh, dat verstaan. Op het moment dat dan de goede kleur door de meerderheid van jullie in de lucht wordt gehouden, dan gaan we hier een puzzelstuk afhalen van deze mooie plaat. En als het goed is, komt de meikoningin dan tevoorschijn. We gaan beginnen straks met nummertje 1. En dan hoop ik dat we toch binnen afzienbare tijd weten wie de nieuwe meikoningin is. Die puzzelstukken die gaan we hier zo meteen op de bühne zetten. Je kunt zich het beste dus ook draaien richting het scherm. Daar komen dadelijk de vragen in beeld. Maar voordat we dat doen, moet ik toch even contact zoeken met onze bodyguards. Want hebben zij de meikoningin inmiddels gevonden? Agent 001 of 002, heeft u misschien de meikoningin gevonden op dit moment? Hier is agent 001. Ja, zegt u het maar, agent 001. De koningin is nog niet ter plaatse. Oké, moeten wij nu zingen zoals bij Sinterklaas? Of, De zekerheid voor de koningin is nog niet gegarandeerd. Oei, dat klinkt heel spannend. Heeft ze moet ze nog een zenuwenplasje of... Nee, maar ik dadelijk wel. Ja, Marcel, dat is een rode kaart. Marcel, heb jij misschien een spannend muziekje alvast voor ons of zo? Spannend muziekje? Want de spanning is nou wel heel erg toe ook. Ik zal gewoon even ja, George, die heb ik niet, helaas. Ik zal gewoon even een muziekje draaien van tussendoor, want ik heb geen idee, dit is wel van de hak op de tak. Even de stilte breken dan maar.
Bad habits, ja. Het heeft er wel mee te maken natuurlijk. Hè. Every time you come around, you know I can't say no. Every time the sun goes down, I let you take control. I can feel the paradise before my world ends. Maar ik kijk toch een beetje de zenuw op de een of andere manier. Ik weet niet, het is soms een keer goed gewoon ook, hè. Sleep till late nights and then alone conversations with a stranger. Ziegens komt dus. Swearing this will be the last day. Oh, you do my bad habits lead to a state. And I know I lose control of the things that I say. I'm sticking for me, I can't escape. Nothing happens after two. It's true, it's true. My bad habits lead to you. Every pure intention ends when the good times start. Falling over everything to reach the first time spark. Started on a neon light to let it all go. They know how to go too far. Bad habits lead to Hier is agent 01 voor 007 over. 007 standby, zeg het maar. Operatie Pink Panther gaat van start. Oeh, wat betekent dat? Spannend. Een spannend muziekje. Oh, kijk aan, ik zie wat komen. Dat is een mooie personeel. Ik werd er bang van die bodyguards. Echt wel, serieus. Zo spannend. Oh. Wat is allemaal gaan naar achter? En dan doe je een beetje naar achter gaan. Ja, want het wordt gevaarlijk, heb ik gehoord. Ik zie dat ze ook handboeien bij hebben en zo. Of geschut, knuppels. Beste bodyguards, willen jullie ons vertellen wat er gaat gebeuren? Oh jee. Nou ja, we zijn er klaar voor om de koningin te presenteren. Dat is veilig, alles is in orde, het is gecheckt. Dus, majesteit, kom tevoorschijn. Hi Bobby, you wanna go for a ride? Jump in. Wie is dat? Agenten, stop haar. Wie is dat? Grijp haar. Sla er in de boeien, geloof ik. Zet er maar recht. En maak je identiteit eens bekend. Dat lachen we niet bij. En wie ben jij? Waar heb je onze koningin gedaan? Ga ik jullie niet vertellen. En alsof je het ons gaat vertellen, nu meteen! Nee, En waarom? omdat ik
Nee. 03 en 04. Vergaderruimte ondervragen. Maar, en nu dan? Ja, nu hadden wij een probleem. Wij hadden de zekerheid van de koningin gegarandeerd. Nu? Wij hebben gefaald. Moet ik nu mensen in het publiek gaan kiezen of... Goeie vraag. We hebben de koningin nodig. Wie? Terug. En nu dan? Goeie vraag. Misschien zit nog iemand in de café. Ja. Wil jij koningin worden? Kun je even kijken wat 03 en 04 is? Het is ook altijd hetzelfde met die meikoningin, hè? Loopt nooit vlekkeloos over de vloer. Precies. Ik heb me dan eigenlijk 5 jaar geleden niet meer herinneren of dat ook zo'n... Ik weet het niet meer. Ik weet het helemaal niet. Het lijkt me verstandig als je heel even de plaatsen tussendoor doet. Toch. Ik heb het best wel We moeten er even van bij komen. Man, schei je uit al wat. Ja, muziekje dan maar. Ja, doe maar. Moet toch staan dan, hè? Gewoon voor mij hele rekening even tussendoor.